Barbershop. Ze hebben meer dan 10 albums gemaakt. Wij kennen een liedje dansen voor rietjes in. Ik ga niet moeden, geen wat spelen. Veel plezier met z'n kinderen. Sting it,
Hacienda. In het thema van vandaag natuurlijk. Mexicaans thema en dat is niet als volgt. Misschien kan ik wel een beetje kunnen helpen. Dus die deze te vinden. Daarachter in de film op die Hacienda. En daarachter in het vet, zoekt de dochter van Martinez in de keeper en zingen. Precies. Ai, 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 ai. Doe nog niet. En ik caballero had een keer als broer. Heeft er een is als je papet op dat ding in hoe zingen. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Lekker zo. We hadden net de mariachi Tierra Caliente. Wat hebben ze lekker gespeeld. Ik denk dat ze zich net op de lucht lijken zien, dus geef ze nog een keer een goede applaus. De mariachi Tierra Caliente! En ooit was ik ook in Mexico, heb ik met mariachi mogen zingen. En dit liedje heb ik mij geschoen. Mij ging uit Mexico terug heen en toe. El Cruz y Olvido, oftewel de boet. De log is blauw, de zon schijnt.
Dames en heren, wie heeft er wel eens tequila gedronken? Eerlijk zeggen, eerlijk zeggen. Wie heeft er wel eens tequila gedronken? Of meer dan 1 tequila? Nou mensen, het eerste glas dat smaakt niet. Het is goed vies krijgen. Dat was eigenlijk vanavond, maar ja, het begint er toch aan. En dan het tweede glas kleed, dat smaakt al wat beter. Maar het beste glas tequila is natuurlijk het laatste glas. Want u weer niet glaas. Dat is van de uitdaging. Zullen we een heel oud liedje doen, Geert? Ja, kijk of dat hij in de wereld staat geleden. Bij de vlagers en vlarinnen en de rest van het volk natuurlijk. Het is doorgedrongen. Maar als het boel weer is en het zit misschien,
met z'n allen even oefenen, even zingen. Dus mensen, alsjeblieft, kom even allemaal naar voren, tot heel vuur aan het midden doen. En dan ga ik ook naar voren om tijd voor ons te horen, ja? Even allemaal naar voren, alsjeblieft. Op de buurt, zo lang kunnen, maar gewoon even tot aan de buurt in ieder geval. Mensen, ook even voren, kom ook. Jongens, kom even, pak even een trapje of op de buurt mee gaan. Mag je doen. We gaan dan even op Sigeleens met het goede accent. We hebben net even gerepeteerd met z'n allen. En dat ging kei goed. Dus we gaan het nog even zingen. Kom maar mannen. Ja, kom maar dichterbij, kom maar doen erbij. Hier is de eerste plek. Twee aan deze kant en één alsjeblieft. Ja. Ja, kennen we? Doe nog één keer verder. Met z'n 4, 6. Ik had het nooit gedaan. Dat ze met mij dansen. Dus ik had het nooit gedaan. Dat ze bij mij blijven zoals de ganzen. Say